dag allemaal dingen doen en rennen, verspringen, hordenlopen. Dat mijn hobby is en ik ren altijd heel vaak. Avon bestaat nu 98 jaar en in 2023 in mei dan gaan wij het 100-jarig jubileum vieren. We zitten op dit moment ruim over de 300 leden, waarvan de jongste 6 jaar is en de oudste die is achter in de 80. Waarvan ook te vermelden is dat hij 70 jaar lid is al bij de vereniging. Ja, vandaag hebben wij de clubkampioenschappen. Die zijn vandaag voor de jeugd en morgen voor de volwassenen. En dit is eigenlijk voor alle leden. En dat is gewoon een samenhang, de gezelligheid. Goed, en iedereen kan laten zien wat hij kan en wat hij wil. Dus de onderdelen duren ongeveer 15 minuten per onderdeel. Daarna is er een wisselpauze. Dus die kinderen blijven de hele tijd actief. Bij de traditionele wedstrijden staan ze vaak heel lang stil. Worden ze koud. Raken ze de aandacht kwijt. Maar hier blijft de aandacht erbij. Want ze kunnen gewoon steeds door blijven gaan met de onderdelen. Ik ben hierop gekomen via vrienden, want vrienden zaten hier eerder op atletiek en ik dacht ik doe een proeflesje mee en ik vond het erg leuk. Dus ik ben vaker gekomen. Het is leuk, je kan jezelf gewoon uit laten rennen. Je kan ook verschillende dingen in één les en je leert ook veel meer dingen. Want om de les krijg je wel iets anders en dat is zo leuk. Ja, Vinnie gaf aan dat hij graag wat anders wilde doen en hiervoor zat hij op judo. En ik vond hem altijd wel heel goed in hardlopen en dat soort dingen. Dus ik zeg, atletiek, maar misschien wat voor jou. Dus we hebben dat geprobeerd en het blijkt inderdaad een succes te zijn. Dus hij vindt het hartstikke leuk. Hij heeft ook gelijk al veel vriendjes gemaakt in de afgelopen maanden. En je doet het goed. Hij komt met een lach thuis, dus dat is mooi. Ja. Als je bij de atletiekvereniging wil komen trainen, dan kun je via de site je aanmelden. Dan wordt je beantwoord de vragen en dan kun je gewoon komen starten. Een maand mag je gewoon proef meedraaien om te kijken of je het ook leuk vindt. Kom het een keer proberen, want het is super leuk. Oké, super leuk. Het is een hartstikke leuke sport, dus als je proefles wil komen, kom je avond. Eerste maand kan je gratis en als je het leuk vindt, dan kan je erop komen. Dan word je lid. Dan word je lid. Zeker voor de jonge kijker. Dus een aanrader om hier eens gewoon te kijken. In Heerlen. Avon, Ama-stadion. Avon is een hele open club. Je kan alles aan de mensen vragen. Je krijgt overal antwoord. Mensen staan open en het zijn leuke mensen. Ja. Mogen we dan 3, 2, 1 zeggen? 3, 2, 1, Avon!